Hoi, mijn naam is Jeffrey en welkom bij de Mantel How-To video's. Vandaag gaan we het hebben over het vervangen van je binnenband bij een racefiets. Voordat je een nieuwe binnenband koopt zijn twee dingen belangrijk. Ten eerste de breedte van je band, dit kun je lezen aan de zijkant van de buitenband. En de hoogte van je ventiel. De hoogte van je ventiel moet minstens 1,5 centimeter hoger zijn dan de hoogte van je velg. Wat heb je nodig voor het vervangen van je binnenband? Natuurlijk de binnenband, bandenlichters en een pomp. Als we de band eruit willen halen, zullen we eerst het wiel eruit moeten halen. Hoe je dat doet, kan je zien in deze link. Zo, nu we ons wiel uit de fiets hebben gehaald, kunnen we hem laten leeglopen. We draaien het ventiel open en drukken erop. Nu is de band leeg. Gaan we tegenover het ventiel staan. Drukken de buitenband al een beetje van de velg af. Nu pakken we de bandenlichters en beginnen we tegenover het ventiel. En zetten we de bandenlichter onder de buitenband. Probeer hem niet onder de binnenband te zetten. En dit haakje kan je achter de spaak haken. Pakken we de tweede bandenlichter en zetten we een klein stukje verder. Weer hetzelfde, onder de buitenband, liefst niet onder de binnenband. En dan halen we hem zo van de velg af. Klein stukje verder. Haal hem zo van de velg af. Klein stukje verder. Hetzelfde. Nu voelde ik eigenlijk dat hij al vrij los van de velg afkwam. Dat betekent dat ik de bandenlichters weg kan halen. En ik hem zo met mijn vingers eraf kan trekken. Nu de buitenband aan één kant helemaal van de velg af is, kunnen we hier de binnenband pakken. En trekken we die naar boven. En als het goed is, kunnen we hem dan zo eruit halen. Zo dus. Is je binnenband eruit, is het handig om nog even te checken op beschadigingen. Ben je bijvoorbeeld lek gereden, zou het kunnen dat er een steentje of glas of iets dergelijks in je buitenband is gekomen. Dit doe je er gewoon even langs te gaan, met je handen, met je ogen. Gewoon even te kijken of er iets mee is gebeurd. Is dat niet zo, dan gaan we de nieuwe binnenband er nu in leggen. We zoeken dus weer het ventielgat op. Daar is hij. En we stoppen hem weer zo recht mogelijk erin. Nu gaan we het ventiel een klein beetje oppompen. Ik heb het ventiel even opengedraaid. En dan kunnen we nu een klein beetje lucht in de band blazen. Dat is al genoeg. Joe Blow opzij. Als een kleine controle kunnen we nu even kijken of het ventiel goed zit. Die zit recht en direct naar het midden van je wiel. En heel belangrijk, let er even op dat de tekst van je buitenband wel bij je ventiel zit. Als je dat gedaan hebt, kunnen we de buitenband erop gaan leggen. Dat doe je met 2 handen. Zorg dat de binnenband erin blijft liggen. Als je halverwege bent, draai hem om. En werk je langzaam naar het ventiel toe. Als je er bijna bent en je denkt, ik ga dit nooit halen, dit is onmogelijk, kan het zo zijn dat de band een beetje gedraaid ligt op bepaalde plekken. Dan is het handig om even te stretchen langs de hele band. Dus zo. En als het goed is, als je dan weer terugkomt bij het ventiel, leg je hem er vrij makkelijk op. Zo, leg je hem er redelijk makkelijk op. En dan ligt het erop. Check je nog even of het ventiel goed zit. En dan kunnen we oppompen. Dan komt Joe Blow weer. Voor een indicatie van hoeveel lucht er in jouw band kan, check even de buitenband. Voor een raceband is dat meestal tussen de 7 en de 9 bar. Zo. Ventiel dicht. En dan kan het wiel weer in de fiets. Zo. Is dit nou helemaal gelukt? Top. Is het niet helemaal gelukt? Maak dan een afspraak bij onze werkplaats of kom langs in de winkel. En vond je dit nou een leuke video? Geef dan een like en vergeet niet te subscriben voor meer video's.